in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Volgens de vakbonden APRI en PWFC maakt de Refineria di Curaçao tot nu toe steeds de verkeerde keuzes bij het aantrekken van nieuwe bedrijven. Volgens de vakbonden die de werknemers van de raffinaderij vertegenwoordigen, kiest RDK steeds voor bedrijven zonder geld om de raffinaderij te exploiteren. De vakbonden maken zich grote zorgen over wat met de raffinaderij aan het eind van het jaar gaat gebeuren als er geen nieuwe exploitant is gevonden. Er kan volgens hen beter opnieuw worden gesproken met PDVSA, dat de afgelopen decennia de raffinaderij exploiteerde. De vakbonden gaven gisteren aan dat er een vertegenwoordiger op Curaçao aanwezig is en klaar is voor een gesprek. De Extra schrijft vandaag over het Algemeen Pensioenfonds Curaçao. Die zou niet de extra kosten willen dragen die nodig zijn om meer ambtenaren voortijdig met pensioen te kunnen laten gaan. Het gaat om de zogenaamde reparatiepensioenlandsverordening. De Extra schrijft erover op basis van uitlatingen binnen de overheid. Toch wordt er vanuit gegaan dat er op de een of andere manier een akkoord kan worden bereikt met APC, zodat er binnenkort meer ambtenaren vrijwillig voortijdig met pensioen kunnen gaan. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Tijdens een vergadering in de Centrale Commissie van het Parlement van Curaçao over de sociale werkplaats bij Santa Marta zijn gisteren veel harde woorden gevallen. Daarbij gaat het over het beleid in de afgelopen jaren. Veel parlementariërs zeggen dat de sociale werkplaats slecht is geleid. Volgens sommige statenleden ligt dat aan het feit dat er 9 directeuren in de afgelopen 20 jaar zijn geweest. Ook zouden bestuurders hun eigen salaris belangrijker vinden dan een goede zorg voor de mensen met een beperking die er werken of vrijwillig eenvoudig werk verrichten. Er zijn veel vragen gesteld aan de directie, aan het bestuur en aan de vakbond. Die moeten later nog terugkomen om antwoorden te geven. AMAC, de organisatie die de Curaçaose muzikanten en de entertainmentwereld vertegenwoordigt, heeft samen met de Curaçaose Vereniging van Restaurants om tafel gezeten. Men wil kijken op welke manier de entertainmentwereld opnieuw leven ingeblazen kan krijgen. Op dit moment zijn muziekconcerten en dansconcerten verboden, maar de beide organisaties willen samenwerken dat er op een verantwoordelijke manier toch meer entertainment op Curaçao komt. Daarbij moet wel aan de maatregelen van de coronacrisis worden gehouden. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De rechtbank heeft gisteren een 43-jarige man veroordeeld tot een taakstraf van 100 uur. Volgens de rechter is het bewezen dat de man autopapieren en verzekeringspapieren vervalste. Hij probeerde op die manier auto's te verkopen. De zaak kwam aan het licht toen zijn ex aangifte deed bij de politie. Het is weer springtij en dat betekent dat het water rond Curaçao hoger staat dan normaal. In de Extra staan vandaag foto's van het waaigat. Daar is te zien dat het water 10 tot 15 centimeter hoger is dan normaal. En dat betekent dat het net zo hoog ligt als de omliggende trottoirs. Op Sint-Eustatius worden morgen verkiezingen gehouden voor een nieuwe eilandsraad. In 2018 zette Nederland het lokale bestuur opzij omdat het volgens staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties de taken verwaarloosde. In plaats daarvan benoemde Nederland een regeringscommissaris. Met de verkiezingen van morgen krijgt de bevolking van het eiland weer een democratische vertegenwoordiging, maar niet met dezelfde bevoegdheden als voor 2018. Nederland begeleidt Stesia in de weg terug naar meer democratische verantwoordelijkheid.
Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers.